Jongen, hier zit. Jij hier ergens boven. Nee, Jere. Oh, jongen. Hoi, wij komen op internet. Jongen, dat is normaal. Want wij hebben veel spullen. Dat is normaal. Iedereen kan het aanzien, hè? Nou en? Schiet niet op. Wat een grappig ding. Maar is nog 20 seconden. 17. 16. 15. Yvonne. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3.